Ik weet dat ik schreeuwen kan, maar of ik wie het talent heb, dat valt toch te bezien. Ik hoop je het. Oh, ik hoop je het zo, want ik wil verder. Ik wil nog verder libje. Ik neem mijn ideeën. Zat dwaande zal ik maar weer verder. Maar na je moed. Het zal wel slagje, want schreeuwen, dat wil ik. Het toneelstuk is intussen al in 64 talen oerzet, maar in het Fries kwiert er nog net. Al waart het in Wommels uitvierd in het Hollands. Het stuk is oorspronkelijk Amerikaans en vertelt het verhaal uit Annes Dijboek. In 2008 hebben we eigenlijk de rechten gekregen van het Nederlandse stuk. En toen had ik eigenlijk heel brutaal of vrij gewoon de rechtjouwers van... wat zou je me van vinden als het stuk in het Fries komt? En dan mij een heel soort uitlezen, want een heel soort mensen snappen net wat Fries is en dialect, want dat was ze net. En dan mij de papier lezen dat het een echte rijkstaal is, zeg maar. En vanuit dat hoeken ben ik eigenlijk begonnen om eens te denken van... goh, op wat voor vorm maar we dan komen om dat op de planken te brengen. De makkers willen het geheel graag grut opzetten en de ombouwing erbij beloeken. De kar valt daarom ook al gauw op een iepen loftspul. Zij kan onder andere de trein een rol spelen. Het is hier toch een grut project met een prijskaartje van €80.000. In deze tijd daar je handtekening onder zetten, dat doe je net samen. We hadden het mal kordien, maar we willen vast september gewoon heel erg goed weten welke subsidies er binnen. En ik moet zeggen, we zijn heel blij dat we er al een fix aantal binnen hebben, omdat ik de sponsorjouwing en de subsidieverstrekkers zeggen, dit is wel heel bijzonder. Dat we in het Fries zo'n bijzonder stuk brengen mooie. Op hoek voor squalles is het ook? Het Joods Lyceum. Hè? Daar zit maar gewoon en ik kijk. Ik had die niet eens zien. Ik die wel. Zo nou en dan. Het stuk moet in de zomer van 2015 in première gaan. Dan is het 74 jaar dat het waar de Wereldoorlog begon.